Chia, Corale, what up? What up, nigga? Kalalik, zie nigga. Zie je? J-Hood, sta op, nigga. Tilburg, sta op. Yeah. Hey, get with it, get loose. Hey. Tilburg, motherfucker. Ik ben de heetste hier. Ik ben de G, ik ben gestraft en ben op papier. Gekke dingen, gekke niks met een klik-klak. Volgeladen guns, cashbox en een beefpak. Yeah nigga, the real is back. Free mijn niggas die facette snitch, boys zo je back. Mijn niggas doen het goed in elke hoed op elke plek. Fuck vraag of het mag, ik shoot hem in zijn back. Ik blaas op je back, ik blaas op je bakkers. Je praat bullshit, dus je praat met je anus. Je weet wat het is, je beseft wat het is. Je weet wie de baas is, ik sta in de basis. 013, Tilburg represent. Paper chase all day, want we willen veel geld. Haten zijn er veel, maar ze hebben geen checks. Dus ik check in en pak mijn respect, nigga.